hoe groter de ondernemer en hoe succesvoller de ondernemer, des te groter zijn comfortzone ook is. En als succesvolle ondernemer zul je absoluut jezelf moeten stretchen. En wat ik bedoel met stretchen is dat je af en toe dingen doet die een klein beetje pijn doen misschien wel. Of die, waarvan je denkt dat ze misschien wel een klein beetje pijn doen. Dus als je sterk wil worden bijvoorbeeld, ja, dan kun je alleen maar sterk worden door gewoon, ja, af en toe wat verder door te gaan dan comfortabel is. En dan treed je buiten je comfortzone. Dat snap je allemaal wel. Dat is allemaal heel erg logisch. Dat heb je waarschijnlijk ook 1000 keer eerder gehoord. Alleen het stretchen van jezelf, om dat structureel te doen, zorgt er absoluut voor dat je steeds nieuwe dingen doet en steeds nieuwe dingen leert. En dat je business constant naar een volgend niveau gaat. En als je kijkt naar hoe wij dat hebben geïmplementeerd. Afgelopen jaar hebben we een coaching traject gedaan van een jaar, waarbij we iets van 140 ondernemers hebben gecoacht bij het opzetten of uitbreiden van hun internetbusiness. En wat ik zou kunnen doen, waren tien evenementen. En wat ik zou kunnen doen tijdens die evenementen is gewoon elke keer een waardevolle informatie geven. Dus tips, trucs en technieken over hoe je een business kunt opzetten. Dus voor mij is dat een eitje. Dat is gewoon echt geen moeite voor mij. Alleen wat ik wilde met het coaching traject is echt die ondernemers stretchen. Dus ik wilde echt dat zij gingen, ja, echt buiten comfortzone zouden treden en dingen zouden doen en sneller zouden doen en meer en beter zouden doen dan ze ooit van tevoren hadden verwacht. En ik heb mezelf daarbij ook gestretched. Wat we hebben gedaan, we hebben op 21 november 2011 was dat, hebben we gezamenlijke productlancering gedaan. Dus iedereen had een commitment gegeven van oké, ik ga meedoen aan die productlancering op 21 november. En ik heb voor hun de tools laten maken, heb de teksten gemaakt, ik heb alles voor hun geregeld op technisch vlak. En ik heb ze de informatie gegeven, ik heb ze de planning gegeven, ik heb gezegd, nou, deze mail moet je op dat moment versturen. Alles hebben we voor hun geregeld. Alleen voor heel veel mensen was dit best wel pittig. Omdat ze ineens, ja, binnen 1,5-2 maand moesten een complete business bijna opzetten. Ze moesten producten hebben, ze moesten een affiliate strategie hebben, ze moesten een verkooppagina hebben, ze moesten betaalsysteem hebben, alles moesten ze geregeld hebben. En sommige mensen hadden nog helemaal niets. En sommige mensen hadden al een business. En voor heel veel mensen, ja, was het way uit hun comfortzone. Ze hebben echt hele mooie voorbeelden gehoord van mensen die hadden verwacht er een half jaar over te doen om het een en ander neer te zetten en nu binnen 1,5 maand alles gewoon voor elkaar hadden. Puur omdat ze gewoon echt een vette deadline hadden waar ze zich aan moesten houden. En voor mij was dat natuurlijk ook een stukje stretchen. Ik als coach zijnde kan natuurlijk dus gewoon informatie geven. En omdat iedereen blij is en tevreden is na de tijd. En dat ze denken, oh, een goede presentatie en prima. En een testimonietje hier en allemaal prima. Maar door zoiets te doen, stretch ik mezelf ook. Omdat je natuurlijk op 140 man niet 140 succesvoorbeelden hebt. Je hebt een groepje van mensen die succesvol ermee is. Nou, dat is natuurlijk fantastisch. Omdat ze heel veel dingen hebben gedaan. Echt actie hebben ondernomen. En echt daadwerkelijk stappen hebben gezet. En daardoor succesvol zijn geworden. Je hebt een groepje die het niet gedaan heeft bijvoorbeeld. Die hebben een reden. Misschien gewoon een legitieme reden. Misschien een excuus. Kan allemaal. Maakt het niet uit. En dan heb je nog een groepje van mensen die echt de bal uit hun broek hebben gewerkt. Alles eraan hebben gedaan. Alles hebben gedaan volgens mijn stappen. En vervolgens geen succes hebben geboekt. Dus geen omzet hebben gegenereerd. Dus die drie groepen heb je daar. En ja, dat was voor mij natuurlijk ook een stukje stretch. Want ja, daar heb je te maken met drie van zulke groepen. En dat vond ik natuurlijk zelf ook wel een beetje spannend. Maar dat vind ik goed, weet je. Spanning is goed. Als iets spannend is, dan moet je dat in feite omarmen. Dat betekent dat je aan het groeien bent. Dus in dat geval, ja, we hebben hele mooie voorbeelden gehad van hele succesvolle lanceringen. Echt fantastisch. Mensen die binnen een week 10.000 euro's omzet draaiden. Terwijl ze het jaar ervoor gewoon amper omzet hebben gedraaid. Heel waardevol, heel erg mooi om dat te zien. En ook gewoon, ja, een mooie bevestiging om te zien dat die productlanceringen echt werken. En dan heb je dus nog die groep die echt stappen hebben gezet en nul sales hebben gedraaid. En wat ik grappig vond is de meeste mensen die dat allemaal hebben gedaan, die al die stappen hebben gezet en geen financieel succes hebben gegenereerd, heel erg dankbaar waren voor het feit dat ze wel gestretched waren, dat ze wel al die stappen hadden gezet. En voor een volgende keer is het een eitje. Weet je, is gewoon geen enkel probleem om dat een volgende keer weer te doen en dan zullen ze absoluut betere resultaten mee halen. En als je kijkt naar de reden waarom veel van die lanceringen niet succesvol, financieel succesvol waren geweest, gewoon puur om traffic. Ze hadden te weinig traffic gekregen tijdens lancering. En, maar het is ook wel mooi om te zien dat sommige mensen met 100 mensen op hun mailinglijst, dus relatief klein, toch wel een stuk of 3-4 sales hebben gedraaid en daar heel erg blij mee waren. Maar het is niet iets waar je de oorlog mee gaat winnen, maar wel de eerste resultaten. En dat is niet zo mooi dan je eerste verkoop realiseren. Dat betekent, dat is een bevestiging voor ons allemaal dat het werkt. En dat andere groepje die niets heeft gedaan, nou, dat is geen enkel probleem natuurlijk.
Maar ik stretch hun, zij worden gestretched en ik stretch mezelf. En dat vind ik als coach, als trainer, vind ik natuurlijk heel erg waardevol. En dat is ook iets wat we blijven doen in de aankomende jaren met onze trainingen. In 2012 hebben we een heel mooi trainingsprogramma, het Internet Business Mastery programma, waarbij we dezelfde dingen gaan doen. Dan pakken we echt een deadline, gaan met z'n allen daar naartoe werken. En zodat je ook een stukje social commitment hebt, public commitment, dus naar andere mensen toe. En dat je elkaar ook echt kunt ondersteunen. En dat is gewoon heel erg waardevol. Want ik bedoel, je kunt de informatie allemaal van mij krijgen. Maar als je echt met mensen werkt die hetzelfde aan het doen zijn op dat moment, dat is gewoon super waardevol. Dus het netwerk is daar ook heel erg waardevol bij. En daarnaast word je gewoon gestretched. Word je echt uit je comfortzone getrokken. Dus als jij het absoluut nooit uit je comfortzone getrokken wil worden, dan is dat coachingprogramma helemaal niets voor jou. Omdat het gewoon echt wel een beetje mijn manier van leren is. Of andere mensen dingen leren. En natuurlijk ook voor mezelf de manier is om te leren. Dus dat is de tip voor vandaag. Stretch jezelf regelmatig op regelmatige basis. En elke keer als je jezelf stretcht, dus uitrekt, gewoon spannende dingen doet, dan zul je echt gaan groeien als ondernemer. En dan zul jij als ondernemer ook een betere onderneming hebben. Succes!